Nou. We trekken de laars aan. Ik ga hier in Afferden met Staatsbosbeheer de bos in. Het is een beetje nat, maar dat geeft helemaal niks. Mooi weer om de natuur in te gaan. Goedemorgen. Goedemorgen Emiel. Goedemorgen. Hey, Emiel. Jan van der Licht, Dag, Jan. boswaterbeheer Noord-Limburg. Kijk, en ik wou net vragen waar zijn we nou precies, maar Ja. ik zie het hier al staan. Welkom in het Bergenbos. Ja, je ziet het al staan. Ja. We staan op deze locatie. En hoe lang doe je dit al? Je moet je niet schrikken. Ik zit, afgelopen maand zat ik 40 jaar in het vak. 40 jaar. Ja. Wow. En hoe kom je nou tot dit vak? 41 jaar geleden. Ja. Enthousiasme. In het groen willen verbleven. Het altijd willen worden. Heb ik altijd in het groen willen verbleven. Buiten willen werken, buiten bezig willen zijn. Dat is wat ik ambieer. Oh, Dat is wat ik leuk vind. Het is toch geweldig mooi dit, hè? Ja, hè? Wat een plaatje. Ja. Bijna aan de kop van Noord-Limburg. Het mooiste gebied van Limburg, zeg ik dan wel eens. Ja. Daar mag ik in vertoeven. Wauw. Dus ja, de vraag die je stelt van hoe kom je nou? Ja, dat Ja, dan... dat zie je zelf. We hebben hier binnen Staatsbosbeheer het programma Aanpak Stikstof vanuit de provincie. Daardoor hebben we meer middelen om werkzaamheden uit te voeren. Dat wil zeggen dat we hier in dit gebied her en der ook wat plaggen. Dat wil zeggen dat we de bovenlagen eraf halen, materiaal afvoeren en dat we eigenlijk de plantjes die er van nature thuis horen weer terugkomen. En zoals we hier zien we hier ook al veenmos. Veenmos, een plantje wat enorm veel vocht opneemt. Als je dat uitkneept, dan kun je zien hoeveel vocht een veenmos. Zo. Kijk, voor zo'n klein plantje zoveel vocht. En het is belangrijk dat het hier zit. Ja, dat komt hier van nature thuis, dus dat krijgen we nu allemaal weer terug. Ja. Wauw. Van de heide zijn we nu in het bos. Er wordt hard gewerkt hier, zie ik. Heeft dat ook nog te maken met die bosbranden die we allemaal gezien hebben? Jazeker. We hebben het hele gebied de Maasduinen verdeeld in compartimenten. Aan een strook van 30 meter alle naaldhout, wat heel belangrijk is met bestrijding van bosbrand vanwege kroonvuur, af te zetten. En we gaan daar loofhout in brengen. Want? Loofhout zorgt ervoor dat het vuur naar beneden komt, dus uit de toppen naar onder komt, kroonvuur vervalt. En hier kan de brandweer gemakkelijker de brand bestrijden, omdat de brand, het vuur, naar de grond toe zakt. Ja. Dus deze strook van 30 meter blijft vrij van naaldhout om te voorkomen dat vuur in naaldhout overslaat naar het achterliggende bos. Dat is de opzet. Wauw. Mooi zeg. Hey, wat is nou voor de toekomst voor jullie van groot belang? Ja, voor de toekomst is het hier van belang dat we echt de heide, wat we hier nu zien, in stand houden. Ja. Dat wil dus zeggen dat we continu aan het werk moeten blijven. Dit was echt geweldig, Jan. Ja, leuk. Dank voor je uitleg. Graag gedaan. Ik was erg blij dat ik hier te gast mocht zijn. Nou, ik ook. En de volgende keer nog weer van harte welkom.